ik ben Tom, maar ik ben een beetje afgeleid. Want ik praat nu met andere mensen, met de flamingo en de koe. Maar ik vind het heel gezellig hier op het festival. En ik ga de hele tijd mensen interviewen, want zo gezellig ben ik. Mijn naam is Tom, fijne avond en veel plezier. Je mist knipoogje nog. We gaan naar de tequila party. Ik heb wel zin in wat Spaanse gezelligheid. Laten we kijken. Het is hier echt fucking druk. Oh jee, hallo. Dag hallo. Sanne. Sanne, jij komt net van binnen. Ja. Hoe is het daar? Heel leuk. Is het ook heel druk? Heel druk. Voel je een beetje die Spaanse fiesta? Zeker, zeker. Kan je niet omheen. Wordt er ook tequila geschonken? Wat? Ook Tina? Wordt er ook tequila geschonken? Tequila, ja, tequila. Okay, dan gaan we zeker naar binnen, let's go. Tequila. Hola, señor, ¿cómo estás? Vamos. Oké, we banen ons nu een weg door de Spaanse gezelligheid. Laten we kijken hoe het buiten is, want volgens mij is het buiten helemaal gek uit. Jij werkt natuurlijk net bij Young Capital. Kan je dit bedrijfsfeestje eens vergelijken met andere bedrijfsfeestjes? Nee, dit had ik echt niet verwacht. Ik had wel verwacht dat het extreem zou worden, maar zo extreem nu al. Het is nog ineens 5 uur. We gaan even naar onze grote vriend Emiel. Emiel, hoe is het met je? Ja, goed man. Heb je het naar je zin? Zeker. Ik heb 3 festivals meegemaakt. En van alle festivals is dit wel echt uniek. Een bungalowpark, 60% afgehuurd. Ik vind het echt wel heel leuk. Wat betekent werken bij Young Capital voor jou? Vooral genieten van, het, van de collega's, van de mensen, van de cultuur. En het doen wat je echt leuk vindt. Weet je, Young Capital is wel echt een organisatie waarin je de juiste mensen op de juiste plek zet. Fun en ook gewoon doen wat je leuk vindt om te doen. Ja, lieve mensen, ik denk niet dat ik dat beter had kunnen verwoorden. Emiel, dankjewel. Heel veel plezier vanavond. Yes, thanks man. Vertel. Lieve mensen. Hey, hoe is het mee? Jongens, dit is jullie eerste festival. Voor sommigen al het laatste. Kijk ik deze man even aan. Hoe vinden jullie het tot nu toe? Ik vind het lachen. Nou, daar kunnen we op mee. Dankjewel. Vincent, heb je er nog altijd toe te voegen? Ik ben hyped as fuck al de hele week. En ik ben niet meer te houden gewoon. Lekker eten. Leuke jongens. Hoe is het voor jou om hier te zijn? Ja, helemaal te gek. Echt hoe kick is dat als je bedrijf gewoon zo'n vet feest neerzet? Dat is toch het vetste wat er is? Ons eerste feestje was denk ik met 10 man. Ja, nu factor 100. Maakt dat je trots of geeft dat misschien ook een klein gevoel van onrust of het allemaal wel goed gaat? Nee, alles is goed geregeld. Dus geen onrust, dus meer trots. Zo om me heen kijken, al die mensen en, die een leuke dag kan bezorgen. Na al het harde werken, dat is toch mooi om te zien. Zijn we zo, die mensen hier zo? Jongens, het middagstuk zit erop. We hebben echt gelachen. We hebben 10 huisfeestjes gezien. Het is tijd voor het avondspektakel. Ja, het moet eigenlijk wel één groot feest worden, want anders weet ik het ook niet meer. Let's go. Het is inmiddels 7:45 geweest en het is gekke huis hier. Ik zou zeggen, kijk even wat hier rondloopt. We hebben vandaag 1 special guest. Buiten alle DJ's om. We hebben namelijk Ruben van de Party Squad. Party Squad in de club. Yo, hoe vind jij het om er vandaag bij te zijn? Ja, kijk om je heen. Zou ik dit willen missen? Als je dit nou vergelijkt met vorig jaar, wat is dan het grootste verschil los van dat mensenaantal? Het beste bewijs dat ik vorig jaar volgens mij uitsprak dat het mooiste bedrijfsfeest was wat ik ooit heb gezien, dat heb ik gezegd. Het was het allertofste bedrijfsfeest wat ik ooit heb meegemaakt. Ik ben vrij vandaag. Ik sta hier. Dat is het beste ding. Ik wilde dit niet missen. Hey, hoe is het voor jou om op dit feestje te staan? Ja, zo fantastisch. Als je dit vergelijkt met andere bedrijfsfeestjes, wat is dan het grootste verschil? Het vrouwengehalte, het leveltje energie en sowieso gewoon hoe tof en aardig iedereen is, man. Dat is echt bijzonder. Thanks, man. Let's go! Wat betekent het nou voor jou om hier te staan tussen al je collega's op zo'n bedrijfsfeest? Ik vind het echt waanzinnig. Ik heb al 14 filmpjes en 84 foto's naar huis gestuurd om te zeggen dat ik dit echt waanzinnig vind waar ik in ben beland. De gemiddelde leeftijd bij Young Capital is 27 jaar, maar vergis je niet. Er lopen hier mensen die veel jonger zijn, maar er lopen hier ook mensen die een stuk ouder zijn. Rob behoort tot de laatste categorie, niet meer de jongste bij Young Capital. Rob, hoe oud ben jij? 43. Vind je het moeilijk? Nee, ik vind het juist heerlijk. En je gaat toch met je tijd mee? Ja, zo zie je me weer. En deze muziek ligt dat je een beetje? Of hoor je liever iets van Elvis? Nee, of de... Misschien is de Bee Gees iets voor jou.
Oké, mensen, het is inmiddels 9:30 geweest. We hebben heel veel interviews gedaan. We hebben heel veel mensen gesproken. Allemaal fantastische antwoorden. Het is nu een beetje Tom-tijd. 3, 2, 1, go! En als het echt heel donker wordt, komen we nog een keertje bij jullie terug. Maar voor nu zeg ik tabé. Het is inmiddels 11:30 geweest. Chris Cross draait nu op het podium. Het is fucking gekke huis. Ik kan mezelf niet eens horen, zo gek is het. We gaan eens kijken hoe mensen op de dansvloer zijn. Let's go. Jij als man tussen al deze vrouwen, hoe is dat? Vrouwen zijn heel leuk om mee samen te werken. Chris Cross draait, het gaat helemaal los, maar we zijn nog lang niet klaar. Want we gaan door tot 4 uur, want we gaan los. Kijk maar. Hoi. Heb je daar je zin hier? Sorry, we're from Germany. Oh, how are you doing tonight? Very good. And you? Are you enjoying it? Yes. Heb je daar je zin hier? Zeker. Jij ook? Hoe lang ben ik hier al? 1,5 week. Echt waar? Ik langer dan jij. Net was het Young Capital Festival 2018. Oh shit. Holy fuck. 2018. Ik zie jullie volgend jaar weer. Dit jaar was fucking sick. En volgend jaar wordt nog veel, veel beter. Tot volgend jaar.